Aha, Farid. Let's add up that on. Yeah. Dua. يا حبايبي تيجي يا بوزو اه في شوف هرب قطع Daan. Als dat waarom? Als dat erboon haar dan. Bestaat dan adels beter boer dan. Dan kan het erboon daar. Check daar weer, je maar boer het dan. Hoe aardig, wat dacht je?